ben hier in de sporthal in het Draait. En wij spelen hier bowls. Het is van oorsprong een Engelse sport en dat is het nog. Het is, in Engeland is het een volkssport. Maar hier is het heel onbekend. Hier is het heel onbekend, ja. Het gaat nog te hard. Wat een enorme boog. Ja, dat moet, hè? Want als je hem te smal gooit, dan dat heet curve, dan curft die vlug en dan gaat hij helemaal aan de zijkant eruit. Dus je moet eigenlijk hem zo breed mogelijk gooien. Met mijn ballen hoor, haar ballen hoeven dat weer niet. Er zit, er zit verschil tussen? Er zit heel veel verschil tussen de curve. Dat is de curves wat ze maken. De ene gaat snel en de andere gaat wat trager. Ja, het wil je wordt net. Nee? Nee. Of DC's maar. Nou, we hebben het verleden week had het behoorlijk druk gewoon. Dus, Nu ging je met een grote toernooi, hè? ja. Ja. En hij heeft het te volle gegooid. En ja, maar ja, dat is wel intensief, hè. Heel druk een hele dag. Dan doe je truienwedstrijden van Oegeren. Dus, en dan een Oegeren pauze en dan maar je weer. Ja, als je 82 bent, dan... Oh, je bent al 82? Ik ben 82. Maar je dan ben je jongens wel uitpiept. Een misser. De meester van de oudste van de club, de oprichter. Je hebt de boel oprichten hier? Ja. Hoe je dat ging? Dat is gewoon vanaf de koersbal hebben we eerst hier. En dat hebben we gezien, toen weer een demonstratie van de horenclubs. En daar winnen wij met elkaar. En dus zijn deze sport is volle mooi dat liedse koersbal. Oh ja, vond je dat een lied? Ja, dat weer zo lied zal je. Hè? Ja, die baan is ik volle kwaad, toch? Ja, weet ik. Dus toen heb ik die club mee opgericht. Ik leerde je ooit de hand, hè? Ja, of zeg ik het wel? Goed zo, je leren te laatst. Ja. Ben je meer vrouwelijk als mannelijk, voel me op? Ja. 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 Dat is ook zo, hè? Dat betekent een beetje wat er in de wereld ook is. Hè? Ik bedoel, we willen meer vrouwen of wat allemaal. Ja. Wij vrouwen weer ouder, hè? Ja, dat ja, ik nog, ja. Ja. Er komen steeds meer bij, hè? Kom heel die meer, ja? Nou, we kennen al een stuk of 20 bruggen. Hè? Oké, jij wel Ja, bruggen? Vrouwelijk? Ja, ja. Ja. Zijn we het even te wat van? Waarom? Die mensen die weten er alles wat van. Nee, maar dit soort mensen, het mooie van deze sport is gewoon, het is jong en oud. Kies het tot jong tot wan. Het skande is, ik ga dan één keer in de 2 weken ADV. Dus ik kan een man niet meedoen. Maar ook dan heb ik geen tijden in de sporthal. Maar het is echt sport van 20 tot 90. Ja, want er zit aardig leeftijdsverschil tussen je en vrouw. Het is ongelooflijk. Ja, mijn man en ik, we schillen dan 25 jaar. Maar ja, daar ben je wel 30 jaar omwend. Dus dat gaat. Want hoe oud ben je? Ik ben 56. En nou, wie ik ben aan het kijken wat het land in ging. En in de Oosthoek zit een hele grote boetenbaan. Dus daar gaan we ook brood spelen. En dat is juist echt jeugd van 12 13. En in Engeland werden we dan ook geregeld wel eens heen gewonnen. Ja, daar ben je echt van 4 of 4 jaar bezig. Dus. En jij bent jou de jongste? Ja, echt wel. Dat had ik zien voordeel. Maar... Ja? Ja, echt wel. Dat mag je helemaal oproepen, hè? Ja. Ja, Stijn. Opruimen. Oh.